Hij wil net de Frieske Iceman hieten, want Iceman Wim Hof is uniek. Maar Evert Hettema jouwt wel workshops bij dezelfde methode. Het gaat erbij om 3 zaken. 1, daar begin ik altijd mee, is mindset. Wil je het of wil je het niet? Tweede is graduele blootstelling aan de koude. Dus stapjes maken. Dus niet gelijk in een ijsbad, maar bijvoorbeeld een koude douche daarmee te beginnen. En ademhalingstechniek. Zo wordt het auto-immuunsysteem en de stofwisseling en je hele biochemie traint en verbeteren. Je traint je gladde spieren van je vatenstelsel door koude. Je gaat weer bruin vetweefsel aanmaken, waardoor je dus wit vet gaat omzetten in energie. Waardoor je dus gaat afvallen. Je stofwisseling gaat natuurlijk omhoog als je de koude ingaat. Om je lichaam op temperatuur te houden. Zwaarverzekerde de Friesland jouwt workshops bij gelijks op 18 juli in de Fontein van het Haardkantoor. Want de methode kan een positief effect op de zoens hebben. Dat ontdekten ze eerder al bij de Koude Douche Challenge. Mensen die het koud douchen, hebben minder ziekteverzon. Vanuit de Koude Douche Challenge kregen wij heel veel positieve reacties. En zo kwamen we eigenlijk ook in contact met Evert Hettema. En hebben besloten om even iets ludieks te doen. En hier bij de Fontein een ademhalingsworkshop van hem te doen. En ook vervolgens even een koude douche in de Fontein te nemen. Wordt geen easy insmeten, toch? Of? Nee, dat doen we niet. We houden het gewoon bij de temperatuur van het koude water. Dus ja, dat zal rond de 15 graden zijn. Dus het valt mee. Maar het is meer om even te ervaren hoe dat kan zijn. Elke nieuwe kind er stadig mee beginnen. Je hoeft net voor een dadelijk een Iceman te wezen, krijgt dus Wim Hof.